Ik ben hier op de weekmarkt in Terneuzen niet voor een onsje kaas of een kilo aardbeien. Nee, ik ben hier voor de taalkoekjes van Jaco Herrebout. Hij probeert hier zijn boodschap als nationale taalheld over te brengen op de mensen hier op de markt. Het is deze week de week van lezen en schrijven. En ik ben aandacht aan het vragen voor het onderwerp lezen en schrijven. Want er zijn heel veel mensen die er moeite mee hebben en die zich schamen ervoor. Ja, jij bent ervaringsdeskundige, maar jij hebt eigenlijk heel erg aan jezelf gewerkt, hè? Ja, ik heb de kans gehad om mezelf te mogen ontwikkelen via de Dayton, via mijn werk. Toen heb ik een niveau 1 opleiding gedaan. En daarna mocht ik niveau 2 doen. En nu ben ik taalambassadeur, dus ook ervaringsdeskundige, ja. Ja, ook recentelijk uitgeroepen tot nationale taalambassadeur, hè? Nee, nationale taalheld, ja. Dat komt hoe ik mijn eigen zelf ontwikkeld heb en hoe ik anderen me wil motiveren om zichzelf te ontwikkelen. En wij hopen hiermee te bereiken dat er heel veel mensen weer opnieuw aandacht krijgen voor het fenomeen laaggeletterdheid. Voor mensen die moeite hebben met lezen, schrijven, rekenen en digitale vaardigheden. Want die groep is enorm, hè? Die groep is enorm. Het zijn er helaas 3 miljoen in Nederland. Tussen de 16 en de 75 jaar. Dus nu, de komende week zijn er de hele week door het hele land mensen zoals Jaco bezig om de mensen op de hoogte te brengen. Dat klopt. En via radiospots, tv-spots, activiteiten zoals koekjes uitdelen op de markt. Er wordt heel veel gedaan om er maar herkenbaarheid aan te geven. Ja, maar de enige echte nationale taalheld die staat natuurlijk gewoon hierachter. Jaco, dat is Jaco. Ja, die is gekozen uit een heleboel aanmeldingen. En uiteindelijk heeft de jury besloten dat hij dé taalheld is dit jaar. We moeten natuurlijk niet stoppen met aandacht geven aan dit onderwerp als deze week voorbij is. Dat moeten we altijd doen. Maar deze week is even de extra aandacht ervoor.